verbondenheid, het is everywhere. All over the place. Er kan niet eens geen verbondenheid zijn. Toen ik in de kliniek zat, dan had ik vaak momenten dat ik het niet zag zitten. En toen kwam er een counselor naar me toe en ik was net uit een EMDR-sessie en dus ik was net of ik al onder een steen vandaan kwam. Maar toen zei hij dus tegen me: Sas, als je iedere dag, als je zorgt, want ik zei dat ik bang was voor de eenzaamheid, hè, de eenzaamheid in het leven. En hij zegt, als je zorgt dat je iedere dag een gesprek hebt wat dieper, niet alleen over het weer gaat, maar even wat over dingen die je echt bezighouden, dan zul je merken dat je haast geen last hebt van de eenzaamheid. Dat gevoel, zeg maar, er niet altijd hoeft te zijn. En die heb ik onthouden. En nog steeds doe ik dat. Ik denk, oké, als ik zorg dat ik dus op andere lagen met mezelf en met andere mensen omga, dan heb ik ook dat gevoel van eenzaamheid minder. Werkelijk contact heb. Dat ik, dat je samen, of dat kunnen meer mensen zijn, maar laten we even samenhouden, dat je meer bent dan de som der delen. Dat je je masker laat vallen, dat je je uitspreekt, dat je aanwezig bent in je woorden. Dat die ander resoneert op jouw woorden. Of omgekeerd, hè? Of omgekeerd. Dat is nog geen gemakkelijke opgave. Om echt aanwezig te zijn. Heel aandachtig zijn. En moed hebben. Met een D, hè? De moed hebben om de dingen te zeggen die je bewegen. Weet je, die in je leven. Die misschien niet zo lekker in het gehoor klinken, om het zo maar te zeggen. Die wellicht ook afwijken van het sociaal wenselijke. Dat risico nemen, risico. Contact is intimiteit. Is bij elkaar zijn. Verbondenheid is er. Je bent verbonden met meer dan je denkt. Als je alleen al realiseert dat de lucht die ik inadem, die heeft iedereen al een keertje ingeademd. En daar is wat aan toegevoegd door de natuur. Dat is helemaal niet uniek. Dat alleen al verbindt ons. Als ik een banaan eet, zit het over 3 weken in mijn haar. Of een hamburger of chips. Zit het in mijn teennagel. Verbondenheid, het is everywhere. All over the place. Er kan niet eens geen verbondenheid zijn. Het verlangen is er. Het verlangen naar verbondenheid. Dat is er. Ik denk dat er niets belangrijkers in het leven is dan dat. Echt, daar gaat het over. Maar ik kan bewust verbinding ervaren. Ik kan ook een verbinding doorknippen. Dan is hij niet weg, maar het idee van de verbinding is wel weg. De ervaring van de verbinding is wel weg. Dat is interessant. Hij is niet weg. Sterker nog, het grappige is dat als je hem knipt, je misschien wel veel heftiger ervaart. Want dan doe je dit tegen verbinding, maar dat is nog steeds die verbinding ervaren, alleen vanuit weerstand. In plaats vanuit verlangen. Maar hij is niet weg. Maar je hebt het idee gecreëerd van weg. En je hebt een andere ervaring. Uit verbinding. Als die er namelijk niet was, zou je niks ervaren. Nou, wat is verbinding? Jezus.